hebben het ook gehad over het advies van de CAFT op de begroting van Aruba 2024. Het college Aruba Financieel Toezicht, die ik daarnet afkort als de CAFT, heeft de Raad van Ministers, RMR, geïnformeerd dat Aruba nog geen vastgestelde begroting heeft aangeleverd, helaas. En dat had conform de landsverordening Aruba Financieel Toezicht op 15 december moeten gebeuren van het afgelopen jaar. En op advies van het CAFT roept de Rijksministerraad Aruba daarom per brief op om de vastgestelde begroting 2025 uiterlijk op 31 maart bij het CAFT aan te leveren. Dus dat hebben we ook besproken. Nou, het is geen ultimatum, zo kun je het niet zien. Het is een brief die richting Aruba gaat, met de vraag ook op basis van de CAFT of die begroting gewoon tijdig kan worden aangeleverd. Er zitten geen sancties op, dat kan ik je wel vertellen. En dus dat. En je tweede vraag. Ja, nou, kijk, we hebben afspraken dat, ook als het gaat om solide financiën, dat gewoon de deadlines worden gehaald. En daar kunnen wij elkaar op aanspreken.